Meneer. Oké, dames en heren, vandaag maken we videoregistratie bij H2B. En we gaan beginnen met opdracht 2B. In mijn voorbeeld gebruiken we zo meteen een hoogte van 9 meter. Een breedte van 5 meter en een diepte van 7 meter. Voor de rest maak ik gelijk even de afspraak die voor perspectief altijd geldt. Alle vluchtlijnen komen uit in het vluchtpunt. Geen één uitgezonden, heb je dan niet, kost dat een halve punt per lijn die er niet uitkomt. Alle horizontale lijnen staan in een hoek van 90 graden op de kader. En als laatste kijk ik naar of alle vormen die verder weg staan kleiner worden. We hebben dus drie regels. Alle vluchtlijnen komen uit in het vluchtpunt. Alle horizontale lijnen staan haaks in de hoek van 90 graden op de kader. En alle voorwerpen die verder weg staan worden kleiner. Wat heb ik getekend als basis? Jullie zullen het even ook gaan doen. 10 centimeter vanaf onder heb ik een horizon getekend van links naar rechts. En ik heb, als je dat moeilijk vindt, een blaadje van dubbelvouwen. Het midden van mijn papier aangegeven met een hartje. Als je dat eerst wilt doen, dan is dat stap 1. Stap 2. Wat is de kleurzegel? Stap 2. Ik ga er even vanuit dat 10 centimeter in mijn voorbeeld is 2 meter in het F. Dus als ik een lijntje van 10 centimeter zet, is dat 2 meter in het F. Ik geef hem aan. In het midden ga ik een lijn zetten. Mijn huis is ongeveer 9 meter hoog. Dat heb ik gezien bij de vorige les. Dus ik teken een lijn die overeen komt met de hoogte van mijn huis bij opdracht 1. En bij de meeste mensen was het 9 of 8,5 meter. En dat is ongeveer deze verhouding. Wat ik ook doe bij stap 2. Mijn huis was ongeveer 5 meter breed. Nou, 10 centimeter was 2 meter, dus daar ga ik een lijntje zetten van. Ik snap het echt niet. Nou, deze hoogte heb ik bepaald aan mijn bestektekening. Bij mijn bestektekening had ik eerst bepaald hoe hoog de voorkant van mijn huis was. Weet je dat nog? Ja. Dus ik teken eerst hoe hoog mijn huis is. Dat doe ik gewoon op die middelste lijn. Echt gewoon in de... Ja, dus ik heb een punt gezet. Op die middelste lijn. En ik teken daar een lijnstuk op die de hoogte is van mijn huis. En dat was bij iedereen verschillend, maar meestal was het ongeveer 9 meter. Ik ga ervan uit dat 10 centimeter. Ik heb dan een lijn getekend van 1, 2, 3, 4, 9, 9, 2. Klopt dat? Ongeveer 9 centimeter. Ongeveer 9 centimeter. En ik ga hier straks een lijn tekenen van ongeveer 7 centimeter. Ga ik gelijk doen. Gewoon. We gaan de voorkant even rustig uitleggen zo. Stap 2, dan zet ik hem even pauze. Hoogte bepalen, breedte bepalen. En dat hoeft niet per se helemaal nauwkeurig. Wat we nu aan het doen zijn, ik heb hier de voorkant van je huis. En ik heb hier de zijkant van je huis. En daartussen is één lijn, dat heet een rib, net zoals bij een kubus. De voorste rib, en die hebben we net getekend. Nou even voor de klas. Stap 3. Ik heb nu de hoogte en de breedte bepaald. En nu wil ik daar een perspectiefjes vlak van maken. Gaat vrij eenvoudig. Je hebt nu twee punten, die kan je met elkaar verbinden. Stippel, stippel, stippel. Nee, dat wordt toch niet een. Je moet toch een vierkant worden? Hij is toch vierkant? Ja, maar dat ligt wel ver. En ik zet een verticale lijn, een tweede verticale lijn. En dan maak ik er daarna een gesloten vorm voor van, en die vorm heet een parallelogram. En ik hoop dat het achter te zien is. En dat ga ik nu even testen. Dus stap 3, parallelogram ervan maken. Ik ga even testen of het achter wel te zien is. Stap 4, het zij aan zich. Wou ik zoveel mogelijk weghouden. De
ik heb al een punt gezet om de diepte te bepalen. Ik breng dat punt omhoog. Ik breng het punt opzij. En ik heb een rechthoek. Stap 4. En dan heb ik weer twee rechthoeken. Net zoals in mijn bestektekening. Ik loop zo even rond om te kijken wie ik kwijt ben. Stap 4. Ik wil het midden van een perspectiefisch vlak weten. Wat heb je nodig? We gaan naar bed. Twee diagonalen. Die snijden elkaar. Hetzelfde als bij je bestektekening. Die mag je omhoog brengen. Zodat die uitsteekt boven het dak. Waar is het hoogste punt van het dak? Daar zit zo de norm. Dus bij het stap, met deze stap gaan we parallelogram het middenpunt van bepalen. Doen we twee diagonalen, komt er een snijpunt. Dat snijpunt ga ik straks mee verder. Maar je moet eerst het midden van het parallelogram bepalen door de middel van... De laatste stap die we nou moeten doen is stukken van die kubus afzagen, zodat het een huis gaat lijken. Ik heb mijn huis verdeeld nu in 3 verdiepingen. En ik heb het midden van het perspectiefische vlak berekend met 2 schuine lijnen. Als ik nu een schuine lijn zet. En ik zet hier een schuine lijn.